Vlissingen gaat akkoord met de bouw van een ziekenhuis op de Mortieren in Middelburg. Dat heeft het dagelijks bestuur van de gemeente vandaag bekendgemaakt. De grond in de Mortieren is officieel Vlissings grondgebied, vandaar dat de gemeente Vlissingen toestemming moet geven. Wel moet er volgens de gemeente een goede herbestemming komen voor het huidige ziekenhuis aan de Koudekerkseweg. Op de Oude Rijksweg bij Rilland is dinsdagavond een motorrijder dodelijk verongelukt. Het slachtoffer, een 48-jarige man uit de gemeente Rukven, kwam in botsing met een auto waarbij de motor in brand vloog. De Oude Rijksweg is tussen de Oesterdam en Brabant enige uren afgesloten geweest. Benefietconcert Raccoon & Friends for Jaden heeft in totaal 38.000 euro opgebracht. De opbrengst van het concert is bestemd voor de stichting Jaden, die zich inzet voor onderzoek naar neuroblastoom, een zeldzame vorm van kinderkanker. Verschillende fracties in de Provinciale Staten hebben kritiek geuit op de uitspraak van commissaris van de Koningin Carla Peijs. Ze eist van het kabinet 20 miljoen euro aan smartengeld voor Zeeuws-Vlaanderen, omdat volgens haar daar al veel mee is gesold door de Ron Polder kwestie. De Partij voor Zeeland is woest over de uitspraak en wordt daarin gesteund door GroenLinks. Ook de eigen partij van Peijs, het CDA, vindt dat ze voor de troepen uitloopt. Roeier Roeland Lievens uit IJzerdijken mag meedoen aan de komende Olympische Spelen. Lievens, hier derde van links, voer bij het Olympisch kwalificatietoernooi in Luzern naar de tweede plaats in de finale. En dat was precies genoeg verplaatsing voor de lichte vier zonder stuurman. Heeft u tips? Bel ons of mail.